zitten bij de kapper met ons 10 op een rij. Men wast ons en men droogt ons en men cremt ons zij aan zij. Wij staren in de spiegel naar ons ingezeepte pruik en nemen met ons ogen dicht in schuimend bad een duik. De kapstertjes in hemelsblauw zijn ijverig aan de gang. Ze draaien krullen grof en fijn voor kapsels kort en lang. Hun roze spitse vingertjes en nagels fel gelakt, die woelen door de lokken als de kleurstof heeft gepakt. Ze borstelen en kammen, ze toeperen razend vlug. Ze spuiten en ze olieën de kapsel stijf en stug. Een geur van zoete bloemenzeep vermengt zich met odeur uit potjes en uit flesjes van een feerieke kleur. En naast de spiegel spreekt charmant een vrouwtje af reclame, dat mooier is dan alle 10 die vrouwen hier tezamen. Haar kleding gaf in vroege tijd de klanten vast een blos, want die bestaat naast een collier slechts uit een rozenbos. Zo zitten bij die kapper al die vrouwtjes op een rij. De meesten kijken opgeruimd, verwachtingsvol en blij. Ze babbelen, ze lachen zacht, ze voelen zich tevreden. Eén heeft zich in de kap verstopt, die doet niet langer mee, maar amuseert zich nu met chic, met elle of elegance. Waartussen modesnufjes en een vorstelijke romance. Voor alle dames staat een blad met kopjes koffie klaar, met room en suiker voor de een, de ander krijgen noir. Dan schuift het kraalgordijn opzij, de kapper zelf treedt aan. En ieder vrouwtje voelt opeens haar hartje sneller slaan. Een harem of een kapsalon, een kapper of een sheik. De man met zijn geoefend oog is koning in zijn rijk. Om 5 uur tinkt de kassabel, dan is het sluitingstijd. Bid weg en glimlacht elke vrouw, wie voelt zich niet verleid? Het spiegelbeeldje knikt zijn schals en fluisterde heel zacht. Voor iedere mooie jonge vrouw komt wat zij nu verwacht. Het is je reinste zaligheid, een wekelijks festijn, om dure cliëntele van zo'n kapsalon te zijn. Want schoonheid door de eeuwen heen, de springplank van het geluk, wordt hier tot hoogtepunt gebracht, fantastisch meesterstuk. De kapper in zijn witte jassen, elegant of stoer, fungeert voor de mondaine vrouw als postillon d'amour. Hij maakt de vrouw tot zon in huis, tot pralend levenslied. Bedenk dit echtgenoot als hij u straks de nota biedt.